Dit is hem dan, de gouden mosterdpot. Hij is gevonden en we staan hier in een hotelkamer in Doesburg. En hoe komen we nou eigenlijk in die hotelkamer in Doesburg en hoe zit het nou met het verhaal van die mosterdpot? Daarvoor hebben we Jan-Willem Klink erbij. Jan-Willem, goeiedag. Goedendag, Maarten. Vertel jij het verhaal van de mosterdpot? Ja, dat is een beetje een grapje. Een grapje? Ja, 0-13, hè. Hebben wij de hele tijd aan een grapje meegedaan? Nou ja, sorry. Ja. Ja, maar ik vond het wel een leuk grapje. Okay. En, bewust hoor, bewust meegedaan. Ja, nou, dat is heel fijn. En nou, we zijn even blij in ieder geval dat hij boven water is, de gouden mosterdpot. Ja. Zoals we gehoord hebben, heeft hij veel historische waarde. En ja. Nou, is het een groot goed voor het Doesburgse. Moet je zeggen dat hij niet zwaar is voor een massief gouden mosterdpot? Nou ja, ach ja, doublé, hè, doublé, doublé zullen we maar zeggen. Ja. Hé, hey, maar hoe zijn jullie op het idee gekomen dan? Nou ja, het was eigenlijk een beetje een idee van hoe kunnen we wat actie op bedenken en wat leukere activiteiten. En daarbij Doesburg TV hartelijk bedanken voor de medewerking in ieder geval. En mensen bezig krijgen, want ik wil eigenlijk gewoon mensen graag eens kennen 0313 hebben. En te laten zien van hoe mooi het jongerencentrum wel niet is. En hoe trots Doesburg kan zijn op het hele mooie jongerencentrum. En daarvoor is gewoon weer een publiciteitsstuntje, zo moet u het zien. Maar dan heb je nog een vraagje. Wat doen we nou eigenlijk in deze hotelkamer? Ja, nou, dat is een beetje de link met Doesburg en heel mooi. Ja. Die is snel gemaakt. Dan ga je een beetje kijken als zijnde van toeristen en Doesburg-liefhebber. Van wat zou je nou heel graag willen? En we hebben Hotel Doesburg hebben we bereid gevonden om de winnaar van deze gouden mosterdpot, de vinder daarvan, om die te belonen. En Hotel Doesburg is bereid geweest. Want we hebben natuurlijk beperkt budget, hè, vanuit jongerenwerk. Ja. Het is allemaal, we kunnen wat doen, maar het houdt een keer ergens op. En Hotel Doesburg is zo vriendelijk geweest om met ons mee te werken. En de winnaar een leuke prijs aan te bieden. Hotel Doesburg is meneer Bergenvoet. Die is ook aanwezig, begrijp ik. Klopt. Kom er even bij. Ja. Gezellig. Meneer Bergenvoet, goeiedag. Goedemiddag. Ja. U had het verhaal van de mosterdpot gehoord? Ja. Een mooi initiatief van 0313. Ja. Het zoeken naar een gouden mosterdpot. Nou ja, Mosterd en Doesburg is natuurlijk één. Ja. En, bent u zelf ook op jacht geweest? Ja, uiteraard. Ja. Uiteraard. Wij dachten, nou, dat willen wij natuurlijk ook wel, die gouden mosterdpot. Maar ik hoor nou net dat die van Doublé is. Dus, Je wilt die niet hebben. Volgens mij moet u gewoon weer terug naar het Mostermuseum, als het liever is. Maar hoezo een hotelkamer? En niet zomaar een hotelkamer, begrijp ik. Nee, de gasten die hem die bij ons komen en die dus de pot gevonden hebben, die overnachten in de suite. In de Graaf Menno van Koehoorn suite. Ja. En natuurlijk ronden ze de overnachting af met een heerlijk ontbijt. Nou, hartstikke goed, zeg, geweldig. Nou, dat is een perfecte afsluiting van het hele project Mosterdpot. Wat doen we met de pot zelf trouwens, Jan-Willem? Nou, volgens mij heb je het aangegeven, die hoort thuis in het museum volgens mij. Gaan we hem weer terugbrengen. En ik hoop dat hij dan daar blijft staan, want je zult zien van, ja, daar gaat hij hier een keer kwijtraken. En nou goed, ik hoop, nou, we zullen het zien. Ik zal hem niet laten vallen, hè? Nee. Oh.